Ja, dat klopt. Zondag hebben we een melding gekregen dat er is heel veel sargassum hier richting Bonaire gekomen. Maar Sinapa is al dit een maand aan het volgen en aan het bloeien. En ze dachten in het begin van maart zal het inderdaad naar Bonaire komen. Dus daarom hebben we gedacht, oké, we gaan 2 trainingssessies doen met oilbooms. Oilbooms waren nooit gebruikt voor sargassenbestrijding, dus we proberen het nu te gebruiken voor sargassen. Dus niemand weet als het gaat werken, ook niet in Nederland, dus het was nooit geprobeerd. Maar we willen het wel proberen. De bedoeling van de oilboom is het niet tegen te houden, want je kan het niet tegenhouden. Het moet toch bij land komen. Het is gewoon, we proberen een hele grote trechter in het water te maken en trechten we alles sargassen op één locatie. Momenteel, gisteren hebben we gedaan en inderdaad heel simpel met de wind en de zeestroming is alles sargassum op één plek gekomen en vandaag hebben we het opgeruimd. En dit gaan we verder uitbreiden, dus groter maken en daarna proberen we de sargassum naar één locatie te brengen. De bedoeling is dat de sargassum niet onder de mangroves gaan zitten, want dat is essentieel voor Sinapa, dat is de gevoelige plek. Als alle sargassum onder de mangroves gaan zitten, dan gaat alles bederven en alles gaat dood. De zee gaat dood zelf zonder zuurstof en misschien ook de mangroves gaan dood. Dus dat willen ze voorkomen. Dus daarin is de havenkantoor kunnen we onze spullen in gebruik instellen voor Sinapa. En Sinapa heeft de manning en daarna gaan we gewoon proberen als het goed is. Ja, Sinapa is bezig met het monitoren, continu monitoren. En momenteel hebben we ook kustwacht gevraagd. Gisteren waren ze bezig met de helikopter aan de oostkant aan het vliegen. Ook 15 mijl van Bonaire. En momenteel is er geen sargassum richting Bonaire, dichtbij. Maar Sinapa volgt de hele sargassum-trend in de Caribisch. En ze hebben een paar plekjes gezien dat het is heel veel sargassum rond Trinidad en Tobago. En ja, Trinidad en Tobago is de lastige plek. Het kan heel makkelijk hier naartoe komen en dan zijn we wel een beetje voorbereid als het zo wordt.